Rond 10 juni had de commissie Wenvisies Wat Regio, de Wenvisie 2024-2035, officieel uitdrukt om Bert Koonstra, de wethouder van Weijen van de gemeente Noord-Oost-Friesland, en wel op het voetbalveld in Noord-Woord volgens mij. Hè? Ja. Bij zo wijze Sjoerd Hoekstra, hij is van plaatselijk belang en Bouke Tuustra, hij is architect. Man, goeie media en welkom. Ja, Sjoerd, om even bij jou te beginnen. Wat is de Wat-regio en waar staat de Wenvisie voor? De Wat-regio die staat voor Westergeest, Oud-Woord en de Triemen. En dat komt wij bij wie vroeger als Oud-Woord, het tweede dorp van de gemeente Kalmeloon. En wij gaan dus nog wat meer bundelen en dat nemen wij de Wat-regio. Ja. Die tweede dorpen die hebben een Wenvisieskreun. Nou, dat zei ik correct al. Die is van de weekend die officieel behandigen onder wethouder. Waar kwam de behoefte bij om dit te doen met die tweede dorpen? Nou, wij wonen ik eens wat breder zien dan alleen maar een paar kabeltjes stafvoegen in het dorp. De wenproblematiek is volle groter. In een dorp, met de tweede dorpen, we hebben heel veel te maken met ouderijn. Daar komen steeds meer van. En we hebben te maken met heel veel jeugd die in plak had. En we wonen ik op een creatieve manier zien van hoe kunnen we nog meer doen dan een paar kabeltjes stafvoegen in het dorp in de brede zin. En dan kwamen we bij 2 uit. Ja. Want wat missen je, maar wat hebben we nodig dan? Nou ja, uw jeugd die zit in caravans, uw jeugd zit op de campings. En de jeugd wijnt boven de treden hier thuis. Nou, dat zei ik genoeg. Dus er moet iets mee gebeuren. En dat lost net op mij een fjouwe kabeltje stafvoegen aan het bestaan in Noord-Woord. Is heel mooi. Of in Westergeest of in de Triem. Maar er moet meer gebeuren. Dus we hebben wat breder zocht naar de pre-mantelzorgwenning. Nou, wij hier hem erin staan als plan. Nou, de gemeente had hem direct doorgenomen. Het is nooit wat ik belier. Nou, en zo zitten er wel meer dingen in. Het wendielen, zorg is wat breder. Zouden we een grotere oplossing kunnen krijgen voor uw zwemproblematieken. En meer jaren, dat doen we er ook wel in. Nou, we kunnen ook wel iets doen in de komende 4 jaar. Maar wat hier vroeger de pasterijhof, dat was een heel groot plan. Maar het is in heel wat jaren is dat zo langzaam maar gewoon invult. En ik denk, daar volgen we in. Maar mij ziet, hoe wil ik het oplossen? En dan zo langzaam maar gewoon invullen. En dat doen we de gemeente ik mee aan. Ja, want het is eigenlijk gewoon, van dit moment, het bekende hangijs er in Nederland bijna een probleem. En dat is dus niet eens gewoon bij hem bij waarom. Ja, en met mij thuis, daar zit ik al je thuis en dan kreeg ze door, ik neem maar uit. Geen plak. Geen plak? Nee. Wat hoe gaat het nou dan bij die verschillende doelgroepen? Want die meesten binnen dan ik. Nou ja, zij is correct wel, de jongeren die zitten in de caravan, maar goed, die zullen er net in wijden. Maar en de ouderijn, hoe was je hem dat nou op? De ouderijn, die bedoel ik gewoon thuis waaien. Ja. Zolang het kan. Maar wat hulp erbij en dat gaat steeds terug. Maar er is geen betaalbare oplossing voor hun om ergens oorzen te waaien. Dus die bloed thuis waaien, heel lang. Ja. Van de week weer een bestuurslid die zei in Oordwaard, belast van deze trein, die hier boven de 90. Nou, die werd mij thuiszorg wordt die wat in stoorn houden. Maar eigenlijk moet hij naar een ander plakje daar. Maar dat is er gewoon net in Friesland. Hè. Nee, want hij heeft dus zicht op van, hoeveel mensen bij hem vregen een plak. Misschien zijn wel jongeren, maar ik ouderen die misschien terugkomen, maar dat meer verzwaring nodig, hè? Maar net in een aantal, maar in een dorpsjongen is zo wat alle keer al een mooie leeftijd boven de 70 is dat een hele grote groep. Ja. En je zo de jeugd ook, wat de wenvisies ben nou krijg gepresenteerd. En we kregen wel vragen, hoe huurwenningjes en dat soort dingen. Die komen wel bij de dwarsbelang en de plaatselijke belang wel binnen. Ja, Bouke, nou heeft de architect, nou heeft het hele proces begeleid. Is dit herkenbaar voor, de burgers bij Twa en Bedaard, maar zou je dat op meer plekken of wie dit nou specifiek echt voor die dorpen? Het speelt overal. Het speelt in de grote steden, het speelt in de dorpen en in de verschillende regio's. Maar het is wel overal anders. Hier op het platteland kunnen kinderen wat makkelijker thuis blijven wonen. Maar toch, de behoefte is er gewoon heel erg. En ouderen blijven heel lang thuis wonen. Maar als het niet meer kan, dan gaan ze naar een verzorgingstehuis buiten de regio. En dan ben je hele sociale omgeving weer kwijt. Dus dat is ook een reden om te zorgen dat mensen hier gewoon in de buurt bij hun familie en bij hun bekenden kunnen blijven wonen. Ja, maar nou heeft het hele proces begeleerd. Wat houdt dat begeleiden precies in? Wat biedt die een rol? Nou, we hebben met de dorpen gezamenlijk en afzonderlijk gekeken van wat zijn de plekken waar je woningen zou kunnen toevoegen. En daarvoor hebben we uiteraard gekeken van wat is de behoefte. Wat voor soort woningen zou je moeten maken voor jongeren, starterswoningen of juist voor ouderen, gezinswoningen of voor mensen die alleenstaand zijn. Dat hebben we per dorp met enquêtes onderzocht.
En daar komt al een heel duidelijk beeld uit naar voren. Er is vooral behoefte aan woningen voor starters en voor senioren. Wat Sjoerd ook al noemde, dat zijn de groepen waar eigenlijk weinig plek voor is. En wat je tegelijk zou kunnen bereiken is dat mensen dat er doorgestroomd wordt. Dus als een ouder persoon of echtpaar naar een seniorenwoning kan doorschuiven, komt er ook een woning vrij waar misschien starters weer in kunnen. Ja. Dus je wil het hele treintje eigenlijk op gang zien te brengen. Ja, nou volgens mij, maar dat weet je vast beter, dat het de provincie natuurlijk ook wordt te zeggen over de huisvesting in Friesland. Hoe ziet dat eruit van wat dan? Van die drie dorpen? Ja, er is binnenplans meest natuurlijk heel veel bouwen, maar buitenplans net. En daar weet Bouke wel wat meer van. Ja. Dat is eigenlijk waar het om gaat. Ja. Maar uiteindelijk, je moet ik naar je besteden voor iets in. Hoe kan ik daar nou goed mee omgaan? Ja. Want dan maar even naar Bouke. Want hoe komt dat bij waarom in dit verhaal? Want het is een webvisie hoe de komende 10 jaar. Moet je hem dan, het dorpen met de groter worden? Nou, niet per se groter. Dat is geen doel op zich. Maar het is natuurlijk wel heel fijn dat mensen die in de dorpen willen blijven wonen, dat ook kunnen. Dat de jongeren niet gedwongen worden om naar Dokkum of naar Leeuwarden te verhuizen. Dus daar moet gewoon ruimte voor komen. Ja. Als mensen 1 keer weg zijn, zeker jongeren, die komen niet meer terug. Dus dat heeft invloed op een hele lange termijn. En we hebben gekeken inderdaad wat zijn de plekken in de dorpen waar je makkelijk, zeg maar, een soort laaghangend fruit zou kunnen bouwen. Zonder dat er allemaal processen met de provincie moeten gebeuren. En we hebben ook gekeken wat zijn er voor plekken, bestaande gebouwen waar een andere functie in zou kunnen komen. En dat zijn er gewoon heel veel. Het belangrijkste is als je over 5 of over 10 jaar woningen wil hebben voor de mensen die nu nog thuis wonen, dan moet je nu gaan nadenken. Het duurt gemiddeld 7 jaar voordat een project van de eerste gedachte tot oplevering is. Ja. Dus die tijd moet je gebruiken. Ja. Dat is best wel een heel skof. Want editieter wordt de druk net steeds groter. Dus je maar even Sjoerd, ben jij met het warpen? De druk is heel groot. De druk willen 4 wil ik al. Ja. Maar we kennen het sneller dan snel. Dus we moeten zien hoe we deze tier terugkomen. Maar je moet ook iets maken wat bij het dwarp past. Dus ja, de druk is er. Bij alle 3 dwarpen. Ja. Maar ja, dat lossen we net op. Dus het maakt nog hut. Nee. Hoe zit de gemeente erin? Als je ook maar even waar kent een antwoord op Jan. Je hebt van de week mij Bert Constra het stuk onhandiger, de visie onhandiger. Wat wie de reactie erop? Nou, we hadden de wethouder Constra gaan wij een troffel doen. Hij maakt onderslag. Wij willen dat het ding zo gauw mogelijk verslieten is. En hoe zit de gemeente erin? Ja. De gemeente pakt het nou. We beginnen met oud woord. Om te zien hoe kunnen we de plan niet vullen op basis van wat er nou leidt. En wij gaan in goed parteer met de gemeente dit nog verder ontwikkelen. Dus ik had de hoop dat we dit nou ook vlot terugrennen. En dan ik naar de brede context zien. Woningdealen, pre-mantelzorgwoningen en orenvormen. En hier en daar wat een kabeltje bij en toekomstgerucht. Dus dat is hoe het gaat. Dus ik heb wel het idee dat de gemeente er wel gong op zetten wil. Ja, want dat inbeeld ik Bouke gewoon, misschien provinciaal bestuur, maar hoe haast een grotere scope is bezig best. Dat een beetje vlot ken of ja? Nou, al aangegeven, het duurt gewoon over het algemeen heel lang. Ja. Dat heeft niet te maken met onwil. Dat is gewoon hoe lang het duurt om plannen voor elkaar te krijgen met z'n allen. Mijn indruk was in ieder geval dat de wethouder heel positief was en ook de noodzaak zag. En als het goed is gaan we binnenkort ook in gesprek. En kijken hoe we het verder kunnen brengen. Ja. Maar dat is niet over een half jaar klaar allemaal. Nee. Want dat is echt concreet de volgende stap die nou zet worden moet. Nee, dat document inmiddels op gemeentehuis in Rotterdam leidt. Ja, het leidt er nou. En het wordt nou bestudeerd door de ambtenaren. Dat ze mooi nemen. En wij gaan op basis van het document interpreteren. En dat gaat de goede kant dan op. Ja. Man, ik zou je bedanken willen voor je taljocht en ik wens je een heel soort succes in dit proces, wat eigenlijk best wel heel dreig is, maar goed, uiteindelijk toch vorm krijgen. Ja, je moet een keer beginnen, hè? Dank u wel.